Het is weer vreed, het is weer Noorderwindtijd. Het is ook weer tijd voor natuurlijk deze backstage vlog. Ik ben weer speciaal naar de kapper geweest. Dat doe ik toch altijd wel weer van Noorderwind, zo ben ik. Dat doe ik alle jaar vrijwillig en gratis. Het is een rip uit mijn lief. Maar alles voor de backstage vlog, dus mensen geniet er wel lekker van. Het is weer vrede midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Hey, waar dat? Nou ja, waar dat? Deze hier is Kroes, maar ik zou net weten wat dat is. Oh, deze jongen, Waar is ja. dat? Nou, ik geloof net als de kennen was. Nee. Nee. Dat is wel zo'n Hester wat van, dan heeft het hier wat kwader, maar Hester Heb ik het hier wat kwaad? Dat wordt dus jongen kwarktaat. Kwarktaart. Ja. Kom eens moordel. Wanneer, hoe laat? Zet het maar in de vlog. Morgenmiddag om 4 uur indracht. Ik heb hier een heel bijzondere schepsel naast me staan. Hoi. De paashaas. Ja, ik ben een beetje te laat. Het is hier weer gezellig. Weet je mooi, Johannes? Ja, gedoordbal. Vooral van iedereen is van de wereld. Ja, prachtig. Ja, prachtig. De herhaling, komt Ja. die ook nog een keer? Die, hoe bedoelt de herhaling, joh? De samenvatting. Ja, zeker. Vooral uw koffie en partij. Noorderwind, die heeft een koffiejuffrouw, Sint Juwert. Hallo. Dus die stellen we even voor. Ah, goeiedag. Dit is Robin, kapitein. bekend Vooral u. van Geen idee. koffie. de koffie. Van de koffie. Ja. Koffie tegen limonade. Suiker of melk, ik heb het allemaal. Ja? Ja, smaakjes. Ik doe het allemaal. Nou, dat is... Oh, het is wel heel... ja, dat Wilt u is- ook een dat broodje is- bij? Dat is koffie meestal, hè? Dus Ja, vaak wel aan de warme kant. Nou, je zegt meestal, maar dat is niet altijd waar, hè? Nee? Nee, ik heb vaak slappe lullen koffie gehad, hoor. Oh, dat is voor mij net Hier. lekker. Gaat het goed, meneer? Wilt u een slokje water? Ja, ik heb slappe lullen op. Slappe lullen koffie. Ja, precies. Hij is er Volker. nog, hè? Ja, jongen. Dit is ook een feest in Noorderwind stamgast. Is dat zo? Haast wel, hè? Ja. Oh. Eigenlijk ieder hier elke week, hè? Oh ja? Ja. Nou, dat is net helemaal weer hier, maar Nou, vorige week. Kom wel in de buurt. vorige week moest ik zelf spelen. Nou, Ja. nou zit Claudia hier, hè? Daar doe ik de promotie voor. Ja. Nou heeft hij hier spelen en dan moest nog aanspotten weer naar de studio. Nee, dat is dat gebeurt net Joen, maar Joen komt inderdaad dus minuutzending en ik zou het heel leuk vinden dat iedereen even zucht. Dus iedereen die moet even zien. Ja, dat zou ik heel leuk En iedereen vinden. die moet die sowieso even goed in de gaten houden. Dat zou echt heel leuk zijn. Ja, ik kan ze me wel vinden op YouTube natuurlijk, dus als mensen benieuwd binnen kunnen ze me daarop vinden. Dat is leuk voor hebben. Dat is wel leuk voor Voor graven overleg? Nee, geen Nee? Zo, is die mij inmiddels zo dingen net. Ach jeetje, nou daar. Tje. Hoi Volkert. Dit is jouw Jim Dai, hè? Ja, heerlijk. Nou, tje. En het is jouw Timo zijn Dai, hè? Nee. Timo? Timo is vet. Timo is vet. Hé jongen. Boeken. Ben jij wel haast? Ja, dan willen we even zeker. Ja. Hoe laat is het? Het is hartstikke 4. Ja? Nou, ik moet even een praatje van de radio horen. Nou, ik moet even in... Willem moet even wat doen. Zo is het. Zo is het dat de vlagcamera draait. Ja. Ja? Dat slijt het niet. Ah, goeie. Ja, goeie. Ja, Dan moet je vooral, ja. vooral bedekken. Ja? Denk Mooi. ik, veel beter. Ja, vind ik wel. Ja. Echt Dank u wel. heel best. Ik zou hem net met de hard Wat? Ik versta het niet. Hij zal net meer onderdwaan. Ik zou hem niet meer af. Ja, oké, je moet altijd nog even omschakelen. Hè, Ja. Wat is dit nou? Zorg van deze vlog. Geniet ervan. Mooie muziek. En slaap gauw hoe van Volkert. Tot de volgende keer. Doei doei.